Jongens, meisjes, tieners, beste mensen. We gaan beginnen, maar ik ben eigenlijk eerst op zoek naar mijn juryleden. Dus als de juryleden naar boven willen komen, en als ik iedereen in de zaal, zou ik jij willen vragen om deze kant op te komen. Dat we lekker gezellig met elkaar maken. Dus kom maar even naar voren allemaal. En dan zijn Jo en Robert en Claire en Anja. Robert. Waarom stond de juryleden hier? Straks gewoon voor 15 finalisten bekendmaken. En zoals bekend, ja, ik heb het van tevoren uitgedacht, als ze niet in de finale steekt ze er misschien toch in. In de loop van de week werd ze dan benaderd en dan gaan we op Facebook een poll beginnen en dan gaan we nog 1 of 2 finale plaatsen vergeven. Dus niemand kan zo meteen bedroefd naar huis gaan, want er zijn er kansen te over. Maar er moet een selectie gemaakt worden en die is gemaakt. Ik wil eerst even de mensen van de jokers bedanken. Mensen, ja, bedankt voor alle hulp, medewerking, fantastisch. Het was een genot om hier te mogen zijn. Ik dank alle juryleden. Ja, ik dank alle juryleden. Maar waarom stonden die juryleden nog hier? Zometeen heb je allemaal de gelegenheid om naar boven te komen, maar waar één voor één uiteraard. En er zijn er 3 tafels en de kinderen zich bij melden en dan vertellen de juryleden weer wat tips, tricks, hoe ze het met kunnen doen als ze straks naar de finale is. Maar ook als ze niet naar de finale nog is, want het kan natuurlijk ook altijd zo zijn dat ze alsnog naar de finale is. We houden dat allemaal op een paar minuutjes, want het zouden nog 21 keer zijn, want dat is het aantal inschrijvingen die we dit jaar hadden. Dus er zijn 6 afvallers. Maar ja, dan nog niet echt, hè, want misschien nog niet. Ik stel voor dat als er straks, als iedereen wint of er wel of niet door is, maar ook als ze wil horen die mening van de jury, dat ze aan deze kant naar boven komen. Hier is een trappetje. En niet allemaal tegelijk, dus die anderen die kunnen zich nog rustig eten, drinken en wachten op een beurt. Maar ja, misschien kunnen ze daar interessante informatie binnenkrijgen. Nogmaals, wees ik op 28 december, steeds in de finale. Dan wees ik 28 december naar Brunsen te komen. Daar kunnen nog meer informatie over binnen. Ik ga het goed zeggen, want ik heb te veel gekald. Ik wil waar nog 2 personen bedanken. En dat zijn Jonas en Klaas. Dank u wel. Dank u wel dat de jongens en de jeugd die zo fijn door de avond geleid wordt. Perfect, we vinden het ook geweldig dat TVK's zich weer inzetten voor TVK's. Dat is de ideaal. Dat is bijna een vorm van recycling, zou ik zeggen. Wie geeft het zo meteen? Ze zeggen niks. Ze zeggen helemaal niks. Maar op een gegeven moment huurt ze een liedje. En als dat 10 liedje is, dan is ze door. Ja? Mami, kijk eraan. We kunnen weer beginnen. Alles is in gereedheid gebracht. De spanning zit. Als we trouwens alle 15 bekend zijn, dan komen we pas naar boven. En die meteen allemaal naar boven en ik geef het nog over aan Jonas en aan Klaas, want die gaan de spanning opvoeren en ik ga weg. Ja, dankjewel Wim. Ja Jonas, Melanie, we gaan nog horen, want we hebben ook wel de liefde. Dat doen Melanie niet meer, want dan kunnen we allebei aflezen. Nogmaals, zit niet bij die 15. Geef niet op. We gaan gewoon weg.
We gaan het wel een beetje spannend maken, we hebben geen reclameblokken. Maar we gaan luisteren naar het eerste nummer wat er is. De Glitterdust uit Mayo. Van harte gefeliciteerd. Ik word heel even ertussen de man van de verlichting. Als het lukt, als de zaal wat aangelicht mag worden, dan kunnen we de reacties meteen filmen voor YouTube en Facebook en zo. Die ken ik wel allemaal. Dus zou dat lukken dat de zaal aangelicht wordt? Dan wachten we eerst op wat zaallicht inderdaad, dat is een mooie aanvulling wil. Langzaam komen de lampjes aan. En dan komt weer naar het volgende nummer. Er was eens een heel mooi verhaal. En ik heb het hier geschreven in de zaal. Gefeliciteerd! Derde finale vandaag. 2 gehad, nog 13 te gaan. DJ, kom maar op. Han du Châtelier, van harte gefeliciteerd. En we gaan door naar het volgende nummer. Isabel. Veel Nessa hier nog het even gaan. En meteen in de finale. Van harte. Dan komen we aan bij nummer 4. Sam is al morgen prinsenprogrammatie toe, maar ook vanuit hier. Sam, gefeliciteerd. En dan de 6e finalist. David Schievel, van harte gefeliciteerd. Langzamerhand werd het wat spannender. We hebben er 6 gehad. En we gaan naar nummertje 7. Sienne en Zelly Koosbeek, van harte proficiat. Ja, dat hebben we goed was. En dan de 8e finalist. Duo Dikke Nick, gefeliciteerd! Van harte gefeliciteerd, Kels. Een vraag aan de DJ. Laat de nummers wat langer doorspelen. Anders gaan we er veel te snel doorheen. Ik wil nog niet naar bed. Dus maak het lekker spannend. Laat de muziek wat langer opstaan. En dan gaan we naar de volgende. Nummer 9. De 10e finalist is... Met vaste vul ik mijn vriend. Bedankt voor harte gefeliciteerd. Zo'n plannerie, te weinig sport en te dikke prik. Dan hebben we eigenlijk al 2 delen gehad. Maar we willen nogmaals echt benadrukken van, zit er nog vandaag niet bij, geef niet op, maar ge durf. Want die Facebook actie,
Ik denk dat we nog het een en ander los gaan maken. Nog 50 gewoon. Wie wil er nog naar de finale? Ik zeg, wie wil er nog naar de finale? Oh, dat is spannend weg te gaan. Nummertje 11. Finalist nummer 3 in Ferro, Alicia! Ik moet zeggen, ik kreeg er ook een beetje zweethandjes van. Bewegende nog 12. Doe het sletje van alle plezier. Oké, nog niet. Ja, dit durft echt. We zien er nog zeg maar 3 finale plaatsen over. In ieder geval, die weer vandaag weg hebben. Ja, het werd echt spannend. Ja, ik zou je zeggen, ja, we zullen nog een keer iemand een applaus voor of zo. Maar dan doen we nog een keer een applaus voor de ganse organisatie. En hoor nog nummer, in ieder geval 13. We gaan om duo Dick en ik, maar dit is duo ik en Dick. En dan de 14e finale plaats. Het is hier nog lang niet stil. Jo, we feliciteren Kindersiep Traditie alweer terug naar een volgende optreden. Ja, dit is wel echt keihard lastig om dadelijk de DJ de opdracht te geven om het laatste nummer in te starten. In ieder geval het laatste nummer van deze oven, of ja, in ieder geval die doorgaan naar de finale. Wij vinden in ieder geval, Jonas en ik, wij zien al een paar jaar hier, maar wat er vanavond is gebeurd, is niet normaal. Vorig jaar hadden we maar 16 inschrijvingen, dit jaar zitten we op 21 en dan mag ook wel een applaus voor gegeven worden. En als we nu nog een applaus op het hebben zijn, dan vergeet iemand de DJ. De DJ! Wat hier gebeurt, dat is het teken dat de Limburgse vastelovend werd teruggegeven. En ik zeg het nog niet een keer, als je er nou niet bij zit, geef niet op, maar zet terug. Maar ik ga je nou toch vragen, aan de DJ, het laatste nummer van de avond. Wie is finalist nummer 15?
zoals gezegd, de juryleden staan klaar. Best geïnteresseerd. Dan stel ik voor dat we hier een rijtje maken. De eerste moet komen. Verder geef ik hier als eerste. Daar zijn de juryleden. Even kijken, er kunnen er 3 tegelijk. 2 en dan mocht er nog 1. Als er een afgeeft, dan mocht er ook 1 op.